In ons eigen huis heeft de kinderkamer inmiddels een mooie, maar ook nog onbehandelde grenen vloer. En dat is precies volgens plan, want Miranda heeft grootse plannen. Nou, ook al is het alleen nog maar de grondverflaag, zo mooi als het er strak op komt. En omdat ik niet in de groeven kan komen, heb ik die eerst met de kwast gedaan. Maar de afwerking, dat komt dus met de roller, want die maakt het mooi glad, die spreidt de verf goed uit. Mijn grondverf is wit, want de ondergrond van mijn schildering is ook wit. Maar grondverf is te krijgen in allerlei kleuren. Dus als je bijvoorbeeld een blauwe vloer wil hebben, gebruik dan ook blauwe grondverf, want dan dekt het veel beter. In de kinderkamer is de grondverf gedroogd en ook de basislaag zit er alweer op. Na een nachtje drogen kan Miranda bijna beginnen met haar patroon. Ja, voordat je patroon op de vloer gaat schilderen, is het natuurlijk wel belangrijk dat hij vetvrij is en stofvrij. Dus daarom ben ik hem eerst goed aan het schoonmaken. Miranda heeft een prachtig ruitjespatroon bedacht voor deze witte vloer. Dat lijkt heel erg moeilijk, maar dat kun je prima zelf. Ga naar onze site voor de werkbeschrijving. Ja, het patroon bestaat uit 3 kleuren. Ik ben bijna klaar met het afplakken van de eerste kleur. Je kunt namelijk niet alles in één keer afplakken, want dan ga je over andere patronen heen. En daarnaast werkt het met schilderen ook gewoon het handigste. Ik ben aan het schilderen met lak op waterbasis. Het schildert heel makkelijk en droogt heel snel. En dat is wel zo handig, want dan moet je natuurlijk nog meerdere vakken gaan inkleuren. Het is wel minder slijtvast als lak op terpentinebasis. Maar dat vind ik niet erg. Als het een beetje gaat slijten, vind ik juist mooi. Dat past goed bij die oude boerderijlook waar we naar op zoek zijn. The sun set too soon in this town. We're pushing statues to the ground. Om te zorgen voor een strakke lijn is het belangrijk dat je met het verven niet te veel verf gebruikt. En ook niet te vaak met de rollen heen en weer gaat. Het is eigenlijk gewoon less is more. Oh, we'll steal love songs tonight. It's only you and I. Zo, het laatste stukje. Kijk, ja, goed gelukt.